voor de volgende dichteres. Dichter S. En dat is ook de achternaam. Ibunda S. Nou, Hemingway, laat jullie een beetje horen, zeg. Dat doen we even opnieuw. Ibunda S. En waar die S voor staat, ga ik straks even vragen, want dat weet ik nog steeds niet. Allemaal, dus deze kan er nu wel mooi bij, denk ik. Dus even wachten hoor. Loop maar rustig door. Ja hoor, mag. Geen probleem. Het gaat om tafelmanieren. Het zijn vele manieren. Links bestek, rechts de vrouw, links en rechts een ontblote borst. In het midden een ruiker, geverfde schaamhaartjes, bijna vegetarisch rosé. Haar amuse geknot op een zilverlepeltje, de bolle kant opwaarts, haar vingerkommetje naast bleek beige damast. Bulimia-dijen, toegevouwen, gaan van hand tot hand, eetbare brokken zonder vet, graat of mager. Het is een tafel van vele manieren. Links de man, rechts een echtgenoot, in het midden klinisch hersengekloot. En volgens mij ook een Rotterdammer, hè? Daniel D. schreef ooit iets over kutgedichten. Ja, ja. Ik heb kutpoëzie. Het is niet dat jij de dagen dooft, de muze in haar laatste belofte voorziet, een roze tepel nieuw leven inblaast. Dat je klemt tussen alles en God verlaten lippen zuigt, je ogen naakt en waanzinnig blasé. Dat ik meer dan alleen maar kut in poëzie verpak of Franse chansons drink uit een oud glas. Het is niet wat jij belichaamt in al je pedante vruchtbaarheid. Er is iets van alleenrecht en een beetje meer. En daar staat die S voor. Tot de zondag ontwaakt. Vannacht droomde ik weer. Bouwde plannen op een zondagse dood, zwart en ongekleed. Schudde kou uit lappen dekens, vlocht wilge takken van een oud wiegelied. Jij wist hoe het zou duren. Zo stil je daar nu ligt, gebroken wit en aarzelenden. Verder dan je eiken kist durf ik niet te gaan. Rigel. We liggen opgebaard, tussen zachte hooihanden en geurend gras. We zagen niet meer dan bedoeld, feestjes rond de oude eiken, schommel en zwoem en madeliefjes op een rij. Er waren ooit glazen, gevuld met wanhoop en iets groens, bitter en smakeloos. We deelden zonder haat, zonder lust van wraak, niemand vroeg hoe de stand van zaken was. Op die uitstekende richel waren we onwezenlijk gelukkig. Muze. Schrijf van lief. Die kleine woordjes en dolce vita teden mij meer nog dan ooit. Schrijf me vol van zijde haartjes, mijn naakte hart en jij je ogen niet alleen van papier. Weet mijn bloed in jouw aderen, je vingers gestrengeld om woorden en zeg dat je mij teder. Vergiffenis. Kom, geef me handen om te strelen, je weerloze lichaam. Verstrengel mij, verslaafd als ik ben, laaf me aan jouw geile vocht. Beleef me. Draak mijn ogen zonder vergiffenis. Laten we dansen, lief, tot de ochtend. En wederkeren in mijn ongerepte schoot. Vandaag ben je weer. Wit van een gebroken nacht, breekbaar dun. Je spreekt wat mistig van eeuwig en voorheen. Stapelt woorden met gebalde vuist.
grimas de nieuwe dageraad. Het is de laatste voorbode. Wanneer de zon afhaakt op jouw vensterloos bestaan, zal ik weten hoe de dood ervaart. Er was iets. We wanen de nacht van verstilde honger en intieme rust. Spelen poker tot de kaarten scheuren en vandaag ouder is. Waarin je trager fluistert van het boek met ezelsoren, spreekt zijn eigen taal, deelt verdriet in deelbare stukken. Nooit was de dag langer dan aan het eind van jouw afwezigheid. Bij dit gedicht was ik een beetje boos op iemand. Ongegeneerd. Ik lees de botten van je uitgeteerde lijf. Weet van echo's in een laatste ademtocht die je ruikt. Valser nog dan de doordrukpillen. Roze zijn ze en krankzinnig rood. Ergens leef je nog. Je zegt, het wordt kouder in de spiegel. Je stem hapert een aarzeling. De laatste regels stapelen woord voor woord de eenzaamheid. Je bent al grijs, maar nog steeds ongegeneerd, gracieus. Draait rondjes om haar droge mond. Kijkt naar jaren van inteelt en grof gebekt. Bewaart haar uitzicht op iltige handen. Ze fluistert over blauwdrukken van de laatste dagen. Het witte lijfje vliesdun gelegen op haar gezwollen borst. Staart nevelbloemen van het raam. Tast dit naakte zijn dat meedogenloos de dagen vouwt als ijskoude vingers in een laatste gebed. Laakt het verdorven leven dat zij ooit baarde en de roggelt. Een laatste oude dag. Dirndlmeisje. Wens je me ooit? In zachte hooihanden en geurend gras je ogen gesmokt op mijn dirndollijf. Je volbloed verlangen het zuigen van roomwitte melk en roze tepelhoven je mond meer nog dan nabij. Wens je me ooit zo teder te proeven van een kwetsbare huid de zilverschilfertjes één voor één door je vingers te verwaaieren? Het smelt chocoladevlokken als kleine meisjes van plezier. Als er gelovigen zijn onder ons die nu de oren heeft te bedekken. Maria. Geloven. Onbevlekt. Alsof de deur altijd open staat en jij je lippen getuit, het kwade zaad versproeit. En hij roept aan in vergeten zonde, drinkt gretig je prille vocht. Of jij hem ooit zal kussen in al je geloof. Je bent slechts een opening zonder naam. En mijn laatste. Er bloeit geen dood in de eeuwigheid. Het is daarom dat de dood niet bloeit, je marmeren gelaat verzonken in mijn gedachten geen afdrukken laat. Dat je vlucht alles behalve verachtelijk meer nog dan een teken van moed. Het was hoe je graag wilde, een afscheid zonder dracht, zonder sier. Het is daarom dat je levend beminde in al je haat, verbazingwekkend teder het laatste zijn, bespotte, vastberaden, dwaalden, eeuwige zoektochten, je moest wel zo zijn. Nu vermaard lijkt tijd te wijnzen, aandacht gericht op elders, toch mooi gestileerd blijft de blauwdruk van het leven, voor eeuwig vastgelegd. Dankjewel. Dank jou wel.